zij weer thuis. En ik kan dus in mijn rommelige hobbykamer, het is niet te geloven, zo'n bende, dat het hier is. Maar ik kan in mijn eigen hobbykamer het volgende kaartje gaan maken. En dat is, wat was het ook alweer? Verfstrips, nummer 5 geloof ik. Veel plezier met kijken. Nou, ik heb weer wat meer spulletjes tot mijn beschikking. Zoals jullie zien heb ik een heleboel. Een washi tape. En dit is dan mijn werkplekje. Ik heb van alles behalve verfstrips, dus ik zal zelf eentje moeten maken. Ik ga dus wat kleurtjes verf uitzoeken. Ik denk dat ik maar wat gele tinten ga doen, allemaal verschillende kleuren. Even kijken, nog meer oranje. En hier nog een gele. Goed, dan ga ik daar een verfstripje van maken. Het verfstripje is geverfd. Met hele waterige verf. En de restantjes verf op een stukje plastic. En brucio. Yellow. Klieder ik er een beetje op los. Nou, het is een grote smeerboel geworden. Het is ook al een beetje kapot gegaan. Nu ga ik proberen om met wat vlekken, de vlekkenstempel, daar nog meer vlekken op te krijgen, zeg maar. Met deze beide stempelinkten, deze stempel dus, heb ik hier wat een gele stempel en wat een vieze. En hier een stempel met geel en hier een stempel met geel. En hier ook nog een stukje stempel met geel en de rest met Cloudy Sky. En ik heb mijn verfstripje in tweeën geknipt. En die ga ik er op een of andere manier zo een beetje in verwerken. Ik heb het kaartje gedraaid. Omdat ik hem zo leuker vind. En ik ga heel dapper met mijn Elegant Writer. Een spreuk van, of een quote van Pablo Picasso op dit kaartje schrijven. Nou, het is min of meer gelukt. Ik ga het kaartje nog even proberen wat op te leuken met dat weet ik nog niet. Dat moet ik nog even bedenken. Nou, het ging niet helemaal zoals het zou moeten gaan. Want ik was vergeten dat die Elegant Writer, dat die dus niet watervast is, uiteraard. Het werd er heel leuke dingen mee doen. Nou ja, ik vind hem een beetje saai, dus ik probeer er nog iets leuks van te maken. Ik maak met een beinkt, of hoe noem je dat, beverf, een stempel met een Posca pen. En dat zal ik daar proberen op te stempelen. En dan maar kijken of het toch een beetje vrolijker kaartje wordt. Nou, dat is dus redelijk gelukt. Het is niet helemaal geworden wat ik had gehoopt, maar ik vind hem goed genoeg. Dit is hem dus.